schoenactie en er moesten de meeste likes helden. En ik hier een mooie foto van haar, want we hier de schoenparty op vakantie horen. En ik dacht, nou dat moeten we winnen voor Squallen natuurlijk. Want ja, Squallenreis kan ook net terug, we hier deze laatste Squallendag. Ik denk, dit moet gewoon wat wezen. Ik denk, ik doe mij. Nou, en tadaa! Nou, het is super. Voor de band, ik vind het echt geweldig. En ze gewoon genieten en het is helemaal geweldig. Hartstikke leuk. Ik vind het heel erg leuk. Nadat er allemaal schuim op je komt. Oh ja? Waar zit het dan? Op je hoofd, op je neus. Zit zelf ik nog even? Nee, ik ga mijn bikini net maaien. Mat maar net. Nee. Ik ben voor de foto's. Heel leuk. Ik vind het echt super leuk. Ja, dat er zoveel schuim is dat je lekker met elkaar allemaal kunt bekogelen met schuim. Nou, want we hebben het nog nooit eerder op school gehad. En als je dan van de trap naar beneden komt en legt heel veel schuim, dan wil je er eigenlijk gewoon het liefste in duiken. Ja. In de klasse of dit? Dit. Engels en taal. Ja, ook rekenen. Super saai in elk geval. Ja. Dat is echt een drama. Ja. Ah, en is het gezellig, maar de jongens een beetje douchen en zo? Nee, wij zijn een beetje sukkels, dus ze lopen gewoon een beetje rond, weet je wel. Ik heb knuffels gekregen van mijn band, dat wie we genoeg. Oh, oké. Dus ik ben al het wierd, maar daar horen we maar bij. Ja, maar het is net dat je weet een goede voorbeeld jou. Nou, ik haast nog vergaderingen, ik moet haast nog oerles en haar, dus daar heb ik geen tijd van, jongen. Dan ben ik haast helemaal smarig, dan mag ik heel eind rennen naar huis. Dus ik blauweer, ik krijg toezicht voor de bloedneuzen, die wie direct krijgt. Oh. Maar van de rest is het hartstikke best. Ik ben een beetje smoesjes nog net. Bietje.